Ja. Op deze blonde dames evenement die dag. Er is vandaag een blonde dames evenement. Ik denk dat ik hier de hele dag blijf. Ja, er strappen allemaal dames uit. En ze zijn bijna allemaal blond. Ik weet het niet. Ik ga denk ik in de pauze even kijken binnen of ze me nog nodig hebben. Nee, dat is niet waar. Ik heb hier Dirk Jan. En die gaat voor de uitwijkproef. Verdomd, weer twee donderdag. Even opletten, Dikkie Dik. Uitwijkproef. Uitwijkproef is een van de 12 oefeningen. En dat is 50 in z'n 3. In de poort. Waar staat die poort? Daar. Draai je gas dicht. Dit is een obstakel, deze 3. Moet je links voorbij. En je laatste pion moet je weer rechts voorbij. En dat is even een kwestie van een paar keer doen. De eerste keer rij je 40. Ga je hem opbouwen tot, na een paar keer moet je 50 rijden. Je gaat kaarsrecht naderen. 1, 2, 3, 50. In de poort is het gaas dicht. Duwen linker stuurhelft. Duwen rechter stuurhelft. En dan pas een rustige remming, klik naar 2. Gaas dicht. Duwen linker stuurhelft. Duwen rechter stuurhelft. Ja. Dick die kijkt nog een beetje naar beneden. En dan is het spannend. Als je naar beneden kijkt, dan komt zelfs die reclamezuil een keer in beeld. Dat je er dan ongeveer uitkomt, daar. En als je dan daarna ook nog naar de reclamezuil gaat kijken, wordt het lastig. In de poort, gas dicht, links uitwijken en de laatste rechts voorbij. Dirk Jan die komt erbij. Gas dicht, duwen linker stuurhelft. Duwen rechter stuurhelft. En dit is dus exact de rechte lijn van naderen. De rechte lijn van naderen is ook dat je die laatste in de rechte lijn weer eruit gaat. Ik ga zo de hele oefening iets naar links zetten, omdat ik dat fijn vind voor Dickie. Daar komt hij aan. Ik sta niet in de weg. Hopelijk vindt hij dat ook. In de poort. Ga. Duwen linker stuurhelft. Duwen rechter stuurhelft. Ja, leuk voor de eerste keer. Hij zit een beetje losjes op de motor. Je moet veel meer met 7 raakvlakken stoel kijken. Bam, linker stuurhelft. Bam, rechter stuurhelft. Zoals deze Dirk Jan. Dirk Jan die doet dat. En ik heb 2 verschillende kandidaten. Dick en Dirk Jan. Oké, dat zijn 2 verschillende mensen. Maar Dick is een denker. En Dirk Jan is een doener. En de denkers vinden het best wel lastig. Bij de uitwijkproef. Want ja, stel dit. Dick die rijdt nu weg zonder te kijken. Er komt een auto aan. Hij rijdt weg zonder te kijken. Dickie Dick ziet alles. Dus eerst moeten we het nog gaan zien. Ga ik hem zo meteen natuurlijk zeggen. Je moet als motorrijder altijd scherp zijn. Je moet continu weten wie waar zit. Wat jij kan doen met de persoon die om je heen verkeersdeel neemt. Duwe linker stuurhelft, duwe rechter stuurhelft. En hier zijn er 2 blondjes daar, hè? Ik ga Dirk Jan en Dick niet zeggen natuurlijk, want anders zijn ze gelijk afgeleid, zoals ik. Komt u maar! Kom blijven rijden, hè? En vlak voor de pion zet je hem stil, hè? Gaan we doen. Meneer de doener. Dankjewel. Toppie. Ik zit al bijna aan mijn stappen vandaag alweer, hè? Ik heb er alweer 2000 gemaakt. Ja, Dickie, stapjes rijden, jongen. Lekker vooruit kijken. Heel goed hoor, mooi geluid, goed remmetje, koppeling, netjes. En je zet hem stil, vlak voor de pion, hè? Niet ernaast. Hè? Hey, als je nou zo wegrijdt, wat doe je dan voordat je wegrijdt? Mijn rechter spiegel kijken. Ja, rechter spiegel, linker spiegel, had ik hem gezien hoor. Maar... Ja, dan had je hem gezien. En nou, dat geeft ook geen richting aan, dus ik heb niet overstapt. Maar je moet nooit de lap leggen bij een ander, altijd bij jezelf. Want automobilisten geven nooit richting aan.
Zeker niet als het blondjes zijn die uitstappen en daar iets lekkers kunnen vinden of iets leuks kunnen vinden. Ik weet niet wat daar lekker of leuk is, we gaan straks even kijken. Oké. Nou, we zijn weer lekker bezig met de uitweekproef, met de stapvoetsrijden. Het is vrijdagmorgen. Het weekend staat voor de deur. Daar. Kijk, ik weet niet welke deur. Fijne dag, hè?